Wij zijn klaar met de les. Mijn haar was vroeger blond. Jij of u bent vroeger bij mij student geweest, toch? Wat ben je aan het doen? De winkels waren vorige week gesloten. Wees maar niet bang. Hallo allemaal, Dutchies to be! Today's video is all about one of the most frequent verbs, or maybe it's the most frequent verb in Dutch, and that is zijn. And I want to tell you right away that this video is going to be in Dutch. So if you're still a beginner and you want to learn all about this verb zijn, but you still have a little bit of difficulty with listening to me talking in Dutch, then know that you can activate subtitles in English or in Dutch. And you can also adjust the playback speed of the video to make it a little bit slower, or perhaps to even make it a bit faster. And also, if you're new here, hi, ik ben Kim en ik ben jouw nieuwe docent Nederlands. So if you want to learn more Dutch, then subscribe to my channel and tune in. Ja, dan nu in het Nederlands. Deze video gaat dus over het werkwoord zijn. Je kan zijn vertalen naar to be in het Engels, naar ser en estar in het Spaans, naar zijn in het Duits en naar, andere talen ken ik niet. Dus als jij een andere taal spreekt en mij wilt vertellen wat zijn in jouw taal is, laat het me weten in de reacties. Het werkwoord zijn kan als koppelwerkwoord en als hulpwerkwoord gebruikt worden. Nou, wat betekent dat? Als zijn functioneert als het koppelwerkwoord in de zin, dan koppelt het onderwerp, het subject, aan een ander deel in de zin. En dat noemen we ook wel het naamwoordelijk deel of het naamwoordelijk gezegde. En dit is dan vaak een bijvoeglijk naamwoord of een zelfstandig naamwoord of een zinsdeel. We gaan zo daarnaar kijken. En als zijn een hulpwerkwoord is, dan helpt het een ander werkwoord in de zin. Dus dan zijn er 2 of meer werkwoorden. In deze video gaan we dus kijken naar zijn in deze 2 verschillende functies. En natuurlijk ook naar alle vormen in de tegenwoordige tijd, de verleden tijd, het voltooid deelwoord en de imperatief. Nou, zijn als koppelwerkwoord. Ik zei het al. Het koppelt het onderwerp aan een ander deel in de zin. Ik zal wat voorbeelden geven vanuit ik. Ik ben Kim. Ik ben een vrouw. Ik ben 36 jaar en ik ben jouw docent Nederlands. Dus ben koppelt hier ik en ik is het onderwerp, het subject, aan het zelfstandig naamwoord een vrouw, aan 36 jaar, dat is een zelfstandig naamwoordgroep, of aan jouw docent Nederlands, ook een zelfstandig naamwoordgroep, en aan mijn naam Kim. Je kan ook zeggen, ik ben lief, ik ben moe, ik ben blij en ik ben jong. Ja toch? 36 jaar is jong. Hier koppelt ben ik aan bijvoeglijke naamwoorden zoals lief, moe, blij en jong. We hebben nu alleen gekeken naar de vorm voor ik. Maar wat zijn de andere vormen? Nou, we beginnen met jij. Jij bent student. Dus voor jij gebruiken we bent. Ook voor u. U bent student. Nou is er één belangrijk ding. En dat is dat als jij of je en het werkwoord omdraaien, dus je krijgt dan eerst het werkwoord en daarna jij of je, dan gaat de T weg.
ja, dan krijg je dezelfde vorm die je hebt bij ik. We noemen dit ook de ik-vorm of de stam. Dus ik ben vrouw, ik ben 36, bla bla bla. En dan jij of je bent student. Maar draai het om, dan is het ben jij of ben je student. De T gaat weg, maar niet bij u. De derde persoon enkelvoud krijgt altijd is. Dus dat zijn hij, zij en het. Bijvoorbeeld, Frits is lui, dus hij is lui. Julieta is Mexicaans, dus Julieta is zij. Zij is Mexicaans, dat is haar nationaliteit. En mijn haar is rood. Het is rood. Het haar, dus het is rood. En dan voor het meervoud. In het Nederlands is dat wij of we, jullie en zij of ze, meerdere mensen. Dus belangrijk, zij en ze kan voor één vrouw zijn, zoals Julieta. Maar zij en ze kan ook voor meer mensen zijn. Dus derde persoon meervoud. En in het Nederlands heb je altijd het hele werkwoord voor het meervoud in de tegenwoordige tijd. De infinitief. Dus gewoon zijn. Bijvoorbeeld, wij zijn klaar met de les. Nee, nog niet. We zijn nog niet klaar eigenlijk. Ja, dus wij zijn niet klaar met de les. Jullie zijn mijn studenten en mijn ouders zijn in Griekenland. Ze of zij zijn in Griekenland. Dus je kan ook iets zeggen over een plaats. Oké, dus dit zijn de vormen. Ik ben, jij en u bent, maar, ben, jij en ben je. Hij, zij, het is. En wij, jullie, zij zijn. Voor de verleden tijd, de onvoltooid verleden tijd of het imperfectum, hebben we alleen twee vormen, namelijk was voor het enkelvoud en waren voor het meervoud. Nou, een paar voorbeelden. Ik was vorig jaar 35. Nu ben ik 36. Vorig jaar was ik 35. Jij was vroeger dokter, toch? Frits was gisteren bij zijn oma. Julieta was eergisteren heel moe. Ja, gisteren is yesterday en eergisteren is the day before yesterday. Mijn haar was vroeger blond. Nu is het rood. Vroeger was mijn haar blond. Dus dat was het enkelvoud. Nu naar het meervoud. Dat is dus waren. Wij waren op zaterdag vroeg klaar met de les. Jullie waren eerst nog niet mijn studenten. Maar nu zijn jullie dat wel. En mijn ouders waren vorige maand in Griekenland. Dan het voltooid deelwoord, het participium, dat is geweest. Je gebruikt een voltooid deelwoord in de voltooide tijd. We noemen dit ook wel het perfectum. En belangrijk is dat je bij de voltooide tijd, bij het perfectum, altijd ook een hulpwerkwoord gebruikt. En dat is ook een vorm van zijn. Kijk maar. Ik ben vroeger PhD geweest. Ja, ik ben PhD geweest. Dus geweest is het voltooid deelwoord van zijn. Plus we hebben ben als hulpwerkwoord van zijn. Dan 2. Jij of u bent vroeger bij mij student geweest, toch? Frits is
gisteren bij zijn oma geweest. En mijn ouders zijn in Griekenland geweest. Of het plusquamperfectum, dat is de voltooid verleden tijd. Dat is, mijn ouders waren in Griekenland geweest. Ja, dus hier zien we alvast dat zijn ook een hulpwerkwoord is in het perfectum of in het plusquamperfectum met waren. Nou, we gebruiken niet altijd zijn in het perfectum, want vaak gebruiken we hebben als hulpwerkwoord. Als je wilt weten wanneer je nou precies zijn of hebben gebruikt in het perfectum, kijk dan deze video. De laatste vorm voor zijn als koppelwerkwoord is die voor de imperatiefvorm. En de imperatief gebruik je voor instructies of suggesties wat iemand moet doen. Normaal is dat altijd de ik-vorm, maar voor zijn is het niet ben. Nee, voor zijn is het wees. Ja, dat lijkt ook op geweest. Geweest, wees. Ja, bijvoorbeeld, wees eens wat liever voor elkaar. Of, wees maar niet bang. Nou, en natuurlijk heb ik ook al een video gemaakt over wees. Ja, over deze vorm. Als je die wilt zien, kijk dan deze video. Nou, als laatste zijn als hulpwerkwoord. Dus als het een ander werkwoord in de zin helpt. En we zagen net al, dat kan in het perfectum. En je gebruikt zijn dus in het perfectum met zijn, dus geweest. Maar je gebruikt zijn ook met andere werkwoorden. Maar niet met alle, zoals ik al zei. Een paar voorbeelden waarbij je zijn wel gebruikt. Ik ben vanochtend om 7 uur wakker geworden. Dus bij worden, of hier wakker worden, gebruik je zijn. Ik ben om 7 uur wakker geworden. Of met gaan. Jij bent vandaag naar de supermarkt gegaan. Ja, jij bent naar de supermarkt gegaan. En ook bij slagen gebruik je zijn. Tommy is voor zijn examen geslaagd. Hij is geslaagd. Ja, en bijvoorbeeld ook bij blijven of thuis blijven. Zijn jullie gisteren thuis gebleven? Ja, dus zijn jullie thuis gebleven. Nou, nogmaals, we gebruiken vaak ook hebben voor het perfectum. Als je wilt weten wanneer je hebben of zijn gebruikt, kijk dan deze video. Verder gebruiken we zijn ook vaak in de leidende vorm, in de passieve vorm. Een zin is passief als het onderwerp van de zin niet handelt, niet handelend is. Bijvoorbeeld, ik ben door de masseur gemasseerd. Dus een actieve vorm is, de masseur heeft mij gemasseerd. Dus de masseur is hier het onderwerp en die is actief. Die handelt, die masseert of heeft mij gemasseerd. Ja? Maar in de passieve zin zeg je ik ben door de masseur gemasseerd. Nu is ik passief. Ik doe niets. Nee, ik lig op de tafel. Of ik lag op de tafel. En ik ben gemasseerd. Of mijn fiets is gestolen. Passief. Mijn fiets is passief in deze zin. En die is gestolen door een dief. Dat is in het normale perfectum, de onvoltooid verleden tijd. Je kan ook een passivum hebben in de voltooid verleden tijd, in het perfectum. Bijvoorbeeld, de winkels waren vorige week gesloten. Ja, de winkels waren gesloten door de eigenaren. Nou, dit is ook weer een heel onderwerp op zich. En we gebruiken niet altijd zijn in de passieve vorm. We gebruiken ook vaak worden. Ja, dus als je meer wilt leren over de passieve vorm en over wanneer je zijn of worden gebruikt, ja, kijk dan deze video. Veel video's die jullie moeten kijken hierna. Mijn god, zo. Oké.
De laatste vorm waarin zijn als hulpwerkwoord wordt gebruikt is het duratief. Dat is als je iets aan het doen bent. Dus, wat ben je aan het doen? What are you doing? Of, wat zijn jullie aan het doen? Dat is de tegenwoordige tijd. Dat kan ook in de verleden tijd. Wat was jij aan het doen? Of wat waren jullie aan het doen? Nou, ik ben aan het koken. Of ik was aan het koken. En Marja is aan het schoonmaken. Of Marja was aan het schoonmaken. Of jullie zijn aan het studeren. Of jullie waren aan het studeren. Ja, dus hier is ook zijn weer een hulpwerkwoord. Het helpt het andere werkwoord. Doen, studeren, koken, schoonmaken. Juist. Ja, en als je meer wilt leren over het duratief, dan kan dat ook. Kijk dan deze video. Ja, dat waren alle voorbeelden voor zijn. Voor het werkwoord zijn als koppelwerkwoord en als hulpwerkwoord. En ik heb 2,5 jaar geleden ook een video gemaakt over hebben en zijn. En die hoort bij de beginnerscursus. En de video, die is hier. Ja, laatste videoreferentie van vandaag. Dus die kun je ook nog kijken als je wilt. Ja, en voor nu nog een beetje huiswerk voor hier. Ik heb vier zinnen voor jullie. En vul de juiste vorm van zijn in. En zet dat dan in de reacties. Nummer 1. Streepje deze les moeilijk. En zet die in het imperfectum. In de onvoltooid verleden tijd. Zin 2. Wanneer streepje jarig. Zet die in de tegenwoordige tijd. Nummer 3. Streepje eens stil. Shh. Ja, dat is de imperatief. En de laatste, door wie, streepje, deze soep gemaakt? Dat is een passieve zin. Dus wat zet je daar? Door wie, streepje, deze soep gemaakt? Ja, nou fantastisch weer Dutchies to be. Hartstikke goed dat jullie deze les vandaag weer bij mij hebben gevolgd. Ik hoop dat jullie weer veel hebben geleerd. Als je veel hebt geleerd, geef deze video alsjeblieft een like. Als je nog niet bent geabonneerd, dan kun je dat nu doen. Als je denkt dat iemand anders ook veel Nederlands met mij kan leren, deel mijn video of mijn kanaal. En verder wens ik jullie allemaal een heel fijne dag. Tot heel gauw in de volgende video. Doei!